we hebben wat opgebouwd en we gaan niks meer. En we ben, hij zei juist al, ik zei, we zijn naken geboren en we zijn naken. Het is haast een Jelly de enorme bron bij Van der Walhout in Watburgum. De grote loods van de houthandel baande in een kwartskof tijd volslijn af. Intussen rennen de zaken weer bij Van der Wal en is begonnen met de nijbouw van de loods. Op zich gaat het heel goed. We zijn weer helemaal bezig en het is, we hadden poorten ben er al weer uit, dus wat dat dan gaat is het al hier positief. Je weet het negatief is, maar het is wel helemaal omdraaid. Het is wel wat improviseren voor alle werknemers. Er binnen alle keer tijdelijke stellingen en gebouwken online. Maar het wichtigste is dat het werk bleun is. Ik ben er al hier nog. En dat werk is eerste vereiste dat we de jongens onderhouden. Omdat normaal kan er dit toko weer opbouwen willen. En net dat er ieder een jaar uit maakt en dan naar de tijd weer komt. Dus we doen het machinaal. Een soort meesken libben bot mij met de eigenaars. Toch een crowdfundingsactie waard haast €100.000 ophellen. Dat geld wordt gebruikt voor de weeropbouw. De familie wil de meesken daar op een bijzondere wijze voor betankje. We hebben hiervoor nog een derde BM staan, die gaat er net af. En daar komt aan een heel mooi monument te staan. Daar wil ik iedereen daarvoor bedanken willen. En net alleen nog de meesten die het geld doen hebben, maar ook voor de woorden en voor, eigenlijk voor alles. De komende maanden moet de nieuwe loods opgebouwd worden. Zodat Van der Walhout haar daarna weer hielendal op het werkruchtje kan. Nou, we hopen eigenlijk, dat is 15 maart dit en we gaan zo vaak dingen op 15 maart meemaken. Dus eigenlijk willen we 15 maart dat we dan wel klaar zijn.